Oké, succes. Lieve schattekes, toch, ziet dat nu. Het is hartverscheurend om hier iets slechts over te moeten zeggen. Ik kon dat dan ook niet doen. Want ik vond het heel tof. Ik vond het heel origineel, goed gevonden in de haaien. En ik was bang en al. En dan degenen die op het strand zaten en zo. Het was tof, ze mannen. Ik weet alleen niet of dat ik ja ga kunnen zeggen. As a school play, I think mums and dads will be crying all over the place. As a television show, I don't think it's ready yet. Thank you, but no. Ik hoop dat over een jaar of 5 dat er nog een Belgisch Got Talent is en dan hoop ik dat jullie terugkomen. Maar dus ja, voor mij is dat nu ook een nee.